Wommel zet je maar de twijfelheftige eer van een primeur in handen. Tal van basisscholen gingen dicht vanwege de krimp. Maar in Friesland is de eerste keer dat een middelbare school de deuren sluit. Er zijn al 108 leerlingen, maar hoe 2 jaar ben dat er haast de helft minder. Bogerman neemt van het komend jaar ook geen nieuwe leerlingen meer aan. De leerlingen van nu vinden het spietig. Ik vind het heel jammer natuurlijk, omdat het is een hele leuke school en het is mooi lied en sa. Zeer spietig. Ik ben het wie eigenlijk best tot te verwachten aan de ene kant, omdat het is net een middelbare school daar heb 100 leerlingen. Dat is gewoon te lied en ja, het moet dan op een gegeven moment het ophouden en dan is het jammer dat het dicht gaat. Dit voel ik zelf de leukste school toen. De leukste school, dat weer de aanwaging. Ja, het gezelligste en het lieds. Ik kom zelf ook van een Liedse school af, dus dan je kist ik iedereen. Dus heel veel uit mijn dorp ben ik alle jaar naar Takien en is schrok ik zelf ook alle jaar. En ik vind het best wel jammer dat volgelingen net naar deze school kunnen. En ik in het dorp in ze schrokken. Ik vind het verschrikkelijk. Ik schrik er wel van. Nou, dat vind ik een afbraak van het dorp. Nou, dat is net zo leuk voor zelf, hè? Mijn been had er al hier opgegaan, want ik ben natuurlijk die jongste niet meer. Dus, en dat vond ik altijd heel mooi. Ja. En ze in het werk zei ze, nou ja, ze maakt me gauw naar de stad en ze moet wat meer ontwikkelen en weet ik al wat. Maar het bovenman wie altijd heel goed. Mijn been had hier ook op zitten, ik vond het. En verder steek je het wel zwaar, jammer. En de meesten dat zelf, want ze sturen bij natuurlijk naar Balzert en Ljouwert en weet ik al weer heen. Nou ja, misschien worden ze dan een volgeleerder. Ik weet het net.